Refineria di Curaçao eist een geldbedrag van de Refineria Isla vanwege het feit dat de raffinaderij de afgelopen 18 maanden niet optimaal heeft gefunctioneerd. Dat meldt de Extra vandaag. Zoals bekend zal Refineria di Curaçao de komende periode de raffinaderij draaiende proberen te houden nu het contract met PDVSA is afgelopen. Een transitieteam van RDK en PDVSA hebben al overleg gevoerd. Er is onder meer gesproken over zaken die in de afgelopen periode niet goed zijn verlopen. Veel oud-medewerkers van Refineria Isla hebben gehoor gegeven aan het advies van de vakbonden om zich te melden bij de Curaçao Refinery Utilities, CRU. Alle werknemers die tot 31 december vorig jaar in dienst waren van Refineria Isla kunnen via CRU hun werk voortzetten de komende 6 maanden en ook betaald worden. Tot gistermiddag hadden bijna 500 werknemers zich geregistreerd. Na 1 juli 2020 moet er een akkoord zijn met de Clash Group over de verdere exploitatie van de raffinaderij. Statenvoorzitter William Millison zal aanstaande maandag weer terugkeren in het parlement. De afgelopen maanden was zij ziek. Als gevolg daarvan kende de coalitie een hele kleine meerderheid. De politieke partij PAR, de partij van Millison, voerde de afgelopen maanden gesprekken met verschillende partijleden om Millison tijdelijk te vervangen. Maar uiteindelijk is ervoor gekozen dat niet te doen, zo meldt de Extra vandaag. Het ministerie van Onderwijs organiseert dinsdag 7 januari een informatiebijeenkomst voor studenten die komend schooljaar in Nederland willen studeren. De minister van Onderwijs wil dat Curaçaose studenten beter worden voorbereid op een studie naar Nederland dan momenteel gebeurt. Daarom wordt de voorlichting en voorbereiding beter gestructureerd. De bijeenkomst vindt plaats in het APC-gebouw vanaf 7 uur 's avonds. Na meer dan 90 jaar is Wimco officieel failliet verklaard. Dat gebeurde 30 december. De Extra schrijft er vandaag over, ook met de melding dat schuldeisers met eventuele vorderingen zich kunnen melden bij de curator. Vanmiddag gaat carnaval 2020 officieel van start. En dat gebeurt met een mars vanaf het parkeerterrein voor de Movies via het Waaigat, de Penstraat en de Dr. Martin Luther King Boulevard naar het stadion van Supt. Hierdoor zullen sommige wegen op de route enige tijd zijn afgezet. De politie heeft aangekondigd langs de route uitgebreid te controleren. Extra is al lang de Courant Numero Uno, de nummer 1 krant van Curaçao. En om dat te blijven werd ook afgelopen jaar weer stilgestaan bij de inzet van de werknemers van de krant. Eind 2019 werd dat gevierd met elkaar en zoals u op de beelden ziet was dat ook nog een hele gezellige bijeenkomst.